Ik zoek koffie, ik zoek nicotine, ik zoek mijn stijg gewoon. Ik zoek aan mij, ik zie dat wacht als ik dronk eindstap bij die bar. Ik zoek een enkel, ik zoek het over. Ik zoek krijzen, ik zoek labels, ik zoek engelen, ik zoek... Bro, alsjeblieft trek gaan af, ek moet gaan pipi alsjeblieft. Nee, fuck, nie alweer nie. Bro, kan jy alsjeblieft gaan weer aftrek? Dis die fucking laaste keer. My sluis is oop vandag.